Het programma van het spektakel in het WTC wie als zo goed als clear. Onder andere Ellen ten Damme en een band uit Canada wie een contracteren. Het badskip dat het evenement net trokjet is het onkaan bij de vrijwilligers. Afgelopen donderdag hebben wij een bijeenkomst gehad met onze vrijwilligers. En ja, dat sloeg in als een bom. Er is ook een traantje wel gelaten. Dat de mensen die hun jaarlijkse ding waar ze mee bezig zijn, waar zoveel tijd en energie in gaat zitten. En op welk terrein dan ook, of men nou met de PR bezig was of met de huisvesting van buitenlandse orkesten. Iedereen was zo druk bezig. En dan in één keer is er niks, dan houdt het op. Het Proud Event moest de opvolger worden van de Tap to Layout. Dit evenement vol traditie lukt de ouderen hield iets minder en griezere mensen. Het idee was om het alweer wat hipper en breder rond te pakken. De organisatie wil graag een zeldiepening als de Tap to in 2000, maar bij een DJ. Maar het hield van sponsoren en subsidies bleef achter bij de plan. Wij zijn nog niet bij de provincie aan tafel geweest. En wat we ook geprobeerd hebben, tot nu toe is ons dat nog niet gelukt. En ook de fondsen, ja, die zijn heel erg aarzelend in zo'n nieuw plan. Terwijl het juist zo'n belangrijk en zo'n vernieuwend plan is voor de amateursector. Maar misschien dat men nog te veel denkt van ja, het is de Taptoe. En naar de Taptoe had wel aangegeven dat dat gewoon niet meer in hun beleid paste. Proud Event komt enkele tienduizenden euro's te kwad. En ik het afzetten van de artiesten zal de organisatie hield kostje. Na de zomervakantie wil het bestuur een bericht op de toekomst van het evenement.